Yes, Bontari, welkom. We zijn aanbeland bij het onderdeel van deze Journalism Week, de Pressure Cooker Media Best. We hebben iets heel bijzonders dit weekend. We gaan met elkaar iets maken. Een uitdaging die Suline gaat toelichten vandaag. Onze eerste trainer van dit weekend, Suline Passial, welkom. Welkom aan alle deelnemers. We hebben ook mensen online die het volgen. Vandaar dat ik ook zo keurig in de microfoon praat. We willen jullie vragen om dat ook allemaal te doen. Zodat ook via streaming alle reacties en discussie goed te volgen is. We hebben een mooi weekend voor de boeg. Verschillende trainingen. Ik wil graag voorstellen Kees Broeren. Die zit daar. Hij gaat morgenmiddag met de groep aan de slag. En dan hebben we nog Glenn Today. Die gaat zondagmiddag met de groep aan de slag. En eigenlijk zijn de trainers constant aanwezig om elkaar en jullie te supporten en met de discussie te begeleiden. Dus we zijn constant allemaal aanwezig. Vandaag gaan we het hebben over Visualize Your Story. En ik ga de mic aan Suline geven. Nadat ik jullie een heel vruchtbare en inspirerend weekend heb toegewenst. Mochten er dingen zijn, laat het ons vooral weten. We hebben al aangekondigd dat dit allemaal flexibel is. Dus als je zegt, hey, het lukt niet om het hele weekend erbij te zijn, dat is helemaal prima. Het kan zijn dat je er zoveel mogelijk bij bent of dat je alleen 1 training kunt volgen. That's all fine. Mocht je nog collega's hebben of mensen waarvan je denkt, hé, maar die zouden dit ook heel, heel geweldig vinden. Neem ze vooral ook mee. Mag ook spontaan. It's all open here. Begin ook vast de achterban te vertellen over dat er maandagavond hier in deze ruimte presentatie is van het eindproduct. Dat wil zeggen de speciale uitzending van Caribbean Kids News. We hopen dat we dan een mooi product hebben liggen. En de komende dagen gaan we daar mee aan de slag om daar iets moois van te maken. Veel plezier. Nee, dat is goed. Buon tardi. All right. Sì, è sono buon. Felice tardi, welcome. Mi tabahasi e workshop aqui tiki na papamento, tiki na inglês. Teniendo en cuenta que tiene algún gente que no está comprando papamento. Okay? If you want to ask questions in English, Dutch, or papamento, or Spanish, feel free to do so. I understand all 4. I do not understand Mandarin, so that's not a language I will be able to talk to you today. Okay, this afternoon we are going to divide the afternoon in 6 chapters, to call it like that. First one, who we are. Next one, Caribbean Kids News, the format, storytelling, the basics. Here, I think some of you will be having or understanding, having this information already, but let's make good use of it. Visualization, the creativity, create your broadcast. So we are going to talk about the assignment for this weekend. And last but not least, evaluation. Pues, nos vai tocar 6 tópico a tarde, anto durante a hora não conosco, feel free para fazer pergunta, dar um comentário e dar um bom input para sota para esse nós tem. Nós vamos start na who we are, anto na momento que me dou um workshop, hobby bem me te gusta para nós interativo bezig, pois tur hena que tem sala, please, bem para dilante onde come, anto nós vamos start com tiki moveção ave. Please join me. Please join me, tra un ranchi, dilante aqui. Sim, você nos vou querer sentar inteira tarde, dus by all means. Okay, vamos tra un ranchi, let's make a circle. Sí, I assume, me assumi que a maioria de vocês conhece outro, de uma forma ou outra, mirando que a isla está bastante chiquito.
pero quizás tiene algo que vos no sabe de otro, a mí naturalmente no conoce vos at all. So, nós vamos ser conhecidos. Essa aqui também está nos bala, roupa característica atrás de corante, para meu great amigo Case. Então, nós temos a bala que nós vamos tirar para outro. No momento que você arranha a bala, pode bisa bom number, pode bisa de como você gosta jornalistic, então pode dar nos bo comida favorito. Yes? Yes. Favorite food. Yes? For the people online, they will be able to join, to get to know us, and maybe in the WhatsApp group you can chat with us. What are the answers on these questions? The questions are your name, why do you love journalism, and your favorite food. Are we ready? Okay. What's that? Food. Yes. Food. Food. Comida. Okay. Bom. Mi nota bota mais bom de inteiramente bala na yon, pero nós vamos kiko a sobra DJ. Sí. Entende? Jawel. Goedemiddag, mijn naam is Giancarlo Maduro. Ik zit bij Live nog 29 bij FM. Waarom ik journalistiek leuk vind? Het is gewoon iets van... ik word mee geboren, denk ik. Dus het staat altijd, het is bijna 20 jaar al, ben ik bezig in deze wereld. Dus het is gewoon een hele interessante wereld. En mijn favoriete eten is criollo. Dus ja. Algemeen, ja. Algemeen. Maar je wel mis. Ja. Next. Ja, daar gooi ik die bal weg. Ik heb softball gespeeld hoor. Ik was een goede catcher. Buon tardi. I'll do this in English. My name is Deja Mensch. And why do I love journalism? Because I'm nosy. And according to my mom, my first word was why. And not no, but why. So I've always had an inquisitive mind, and I always wanted to understand what makes people tick. And that made me a good storyteller. I was always an avid reader with an active imagination. And I think that's how I approached journalism too, the why. And my favorite food, mercy, a good home-cooked gumbo. Yeah, and we can make a lot of peace treaties with ice cream. Amazing. Ice cream. So. All right. Dank je. No. Amita Bubui Cecilia, mita emotivo pa kiko mita asi trabalho kita paso me gostei. Hope yang kapa. Mita asi se me conta bom quase 50 anos comida assim. E meu comida favorito bom chicora. Tuxu. Bashi. Sim, rabo carne sangue com ele. É bom de gosto. Ok. Bom, Martijn. Aha. Ik ben Martijn Hiesemuller. Meestal op het eiland meneer Martijn genoemd, omdat de achternaam zo ingewikkeld is. Waarom ik journalistiek leuk vind? Ja, ik ben er nog niet zo heel erg lang echt met de journalistiek bezig. Ik ben al wel heel lang met media en televisie bezig. Net ontdekt van dat ik radio veel leuker vind dan televisie. Waarom is journalistiek mooi? Omdat je de kans krijgt om mensen dingen te duiden en mensen een spiegel voor te houden. Mijn favoriete eten heeft met mijn verleden te maken, is Surinaamse zuurkool. Oké, nice. Next, who's next? Thank you. Mijn naam is Renske Pin. Ik hou van journalistiek omdat ik heel idealistisch ben en echt geloof dat als journalistiek goed werkt, dat de wereld een stuk mooier kan zijn.
Oh. Erg, ja. En ik hou van pokeball. We hebben net een hele lekkere gegeten. Pokeball. Super lekker. All right. Next. Who's next? Hallo allemaal, mijn naam is Lisanne en ik vind journalistiek leuk omdat ik mensen een stem wil geven die eigenlijk geen stem hebben. Dus daarmee hun verhaal kenbaar wil maken. En mijn lievelingseten is alle desserts. Ik hou van zoet. Ik hou All van right. zoet, ja. You go. Hi, mijn naam is Glenn Todey. Journalistiek vind ik vooral boeiend vanwege het feit dat ik een heftige consument ben van het product van de journalisten. Ik ben heel nieuwsgierig. Ik hou van de ontdekking. En ik denk ook het delen van informatie met elkaar. En ik vind het geweldig dat journalisten dat doen, het werk doen. Dus ja, dat is vooral mijn gedachte van. Ik hou van exactheid. Dus ik wil heel graag dat de journalistiek dat ook heel goed doet. En dat is mijn belang erbij. En het favoriete eten is eigenlijk Ayurvedisch. En het liefst biryani. Oké. Even kijken, hebben we iedereen? Nee. Nee, nog niet. Mooie bal. Hey. Hey. Goedemiddag, Montardi. Mijn naam is Kees Broeren. Ik hou van de journalistiek. Ja, dat heb ik me eigenlijk nooit zo afgevraagd. Ik weet het wel. Vanochtend zaten we op het terras, op het restaurant, te praten. Soline en ik hebben elkaar vanochtend voor het eerst gezien. Dus ik had wat vragen. Ik was benieuwd naar haar. En toen zei Renske, Kees is er vast aan het oefenen voor het onderdeel interviewtechniek. En toen zei ik, nee, maar ik snap nu wel waarom ik journalist ben geworden. Ik ben inderdaad nieuwsgierig en ik zie de journalistiek als een legitimatie van die nieuwsgierigheid. Dat is een voorrecht, maar dat komt dan ook, en daar zullen we het hopelijk morgen ook uitgebreid over hebben. En misschien vanmiddag ook wel. Dat komt ook met plichten. Goed, die legitimatie heeft mij journalistiek de afgelopen 40 jaar de wereld overgebracht. En de culminatie, althans tot op heden, dat zijn de schitterende Cariben. Dus ik ben een gezegend mens, ik zeg het te vaak. En te meer nog omdat ik kan zeggen dat mijn favoriete gerecht, elk gerecht is, dat mijn vriendin klaarmaakt. Kijk eens aan. Van Dat is een goeie. Je ziet, ik ben niet zo goed in het... I'm not that good in... Wat zei je? Drop the ball. Not the mic. Sim, mita bai do na chance ne nan kuta participar para do mei promeco a mi haya. So here you go. Alsjeblieft. Bom tarde, meu nome é Francis Cecília, eu trabalho na Bom FM 102.7, periodismo, eerlijk gezegd voor die jong, atarios niet weet wat ik op CNN, is nou wat notícia. No momento que minha família começou com emissora de rádio, muito interessante para mim vai 30 área aí, para me receber informação também no momento de acumular informação, para também informar pueblo oyente. Ja. Comida favorito, digo vai com bom cabritos toba. Eso, doe Boa tarde. Mijn naam is Daisy Dijkhuizen. Ik ben uit Curaçao. Journalistiek. Eigenlijk, ik ben erin beland. Ik was altijd heel erg leergierig. Ik ging naar Nederland om communicatie te studeren. Maar het eerste jaar in Nederland was, een beetje moeilijk. Dus ik moest van studie veranderen. Maar uiteindelijk kwam het toch op mijn pad terecht. En ik heb met heel veel plezier 6 jaar lang bij de Amigo gewerkt. En zo ben ik erin gerold. Heel toevallig allemaal, maar ik voel me helemaal thuis. En ik denk dat dat echt mijn passie is geworden. Ook qua communicatie en schrijven, storytelling, copywriting, translations, etc. Favorite food? Komkommers toba com funchi. Sim. Puxa. Na onda.
Mayang ting, riba menu. Lekker, oké. Wow. Nice. Maar como de dirás com nós técnicas está muito também? Sim, nós está lá também. Mas de privilégio nós não tira bala Paulo. Go ahead. Bom, boa tarde. Meu nome é Charit Piloto. Anto jornalistiek. Ja, mim is não tem echt in jornalistiek. Pero a mim gusta é parte técnico de produção. Vamos ver miro op coisas que eu faço em jornalistiek, cultura e ciência. Então, ja, meu trabalho é parte técnico com informação da sala de uma pessoa. Então, ja, eu publicar door de diferentes canais de televisão, rádio e aqui também social media. Esse é me gusta. Então, minha comida favorito. Tiene que Me tengo baí com pasta. Pasta. Lasanha. Amazing. Amazing. Thank you very much. Bueno, Janang, maneira ranska bisa na conhecimento a mita sulin parcial. Me tem par de anos que na ronda mundo de mídia. Me afal in love com jornalistiek. Die sempre me estava hobby curioso, na jong me estava copy notícia, pero eigenlijk me cai de vak, stijl ora macabe studia. Me award die het hand door die ex-docente die me, ko bisami, também start curso na Corsau, nós ser producer, anterior, maar we zien de commercial logata bata Caribbean Kids News jeugd journal na nos Islana. Dus zodoende me acá de mundo anto a rol in jepa mais ou menos 3 anos. Hoje em dia, me tá doing de Pantalla Chica Productions, anto nós tá produzir for commercials, films and everything in between. Tá me produção tiki audiovisual jornalistiek. Dus hasi pergunta, hasi tiki documentário, etc. Anto, posan a mencionar hobby de me combina não com me gusta. Pero para mim duna outro sauce que diferente na plato na me te quero me vai para bananas toba. Please toma asiento. Welcome to the training. Okay, the onliners. Aha. Woo! Dit is Farah. Hi. Hi, welkom, welkom. We hebben je op mic. Als je uitlegt, dan kan iedereen je ook horen. Ja? Ja, vertel ons. Guys, we hebben mensen online. Als het goed is, kun je niet horen. Nou, niet echt. Maar oké, Wamburu. Horen jullie me niet? Ja, een beetje. Nou, ik kan het even doen. Hey, leuk joh. Kan je het zien? Hey, we hebben allemaal mensen online. Oké. Hi guys. Oh, dit is Kees zelf. Oké, Farah, contanos. Tel eens. Contanos. Die komen er in de journalistiek. Boku mina favorito. Papi conos. Die komen er in de journalistiek. Boku mina favorito. Kan je wachten, Dora? Even kijken. De kerk heeft het functioneren. Ik denk niet dat het gaat functioneren dat de mic dit gaat pakken. Oké, bon. Bon. Ik ga jullie lezen en we gaan verder met de training online. We gaan kijken hoe dit in de praktijk allemaal uitziet. Leuk dat je even gezien in ieder geval. Tot later weer. Ciao. Oké, en de antwoorden van onze online participants. Yes. Hier, je mag ze voorlezen. Geel. Alright, Adson Visa. Me, okay, there we go. Me gusta prensa para dentro da comunidade e ter essa informação para estar com não por chegar tur caminho. Me gusta cabritos toba. Nós temos par babo, Anto, aqui na minha interessa, ik ben Kees Lukken,
Heb 3 jaar lesgegeven op de SGB in geschiedenis en maatschappij vanuit mijn verbazing en nieuwsgierigheid over wat men niet vertelt, ben ik journalist. Kijk eens aan. Bovendien vind ik het mooi om weer als student zaken te onderzoeken, wereldkundig te maken. Mijn favoriete eten is Indonesisch en Creools. Maar je moments. Tremendo. All right, we got to know each other a little bit, who we are and what we stand for, our favorite food. I hope you got to know something about some of the people here that you didn't know before. Now I'm going to talk to you about why I'm here and why I am the person talking about Caribbean Kids News. Manera ma-indika, de mi introducción algo rato pasa, mi awardi headhunt pata parte di proyecto Caribbean Kids News na 2009. Anto ne momento nos forma un team, camina tabating corresponsal, riba St. Martin, Aruba, Bonaire e Curaçao, junto a forma, tabata forma item ng programa Caribbean Kids News. O programa aqui adrai mais ou menos 3 anos, anto nós traha programa ng ongeveer 2 jaar pasimang. O programa sua ideia tabata para nós informar, educar e jovenang di nos isla ng mirando kung no tabata ting algo assim na Curaçao. Ajusta o formato existente de jeugdjournaal na Holanda e também digisaus de 10 minutos jeugdjournaal na Suriname. Pues com o componente na aqui, nós como team de diferente background, maioria de nós não estuda jornalística at that point, a vir junto para formar o programa que nós temos training na Curaçao, para nós vai Suriname, vai volg training cerca o team na 10 minutos em jornal, anto Jainang nossa start a aventura com a Yama Caribbean Kids News. O target group de Caribbean Kids News tabata jovenan di of muchanan di 9 para 4 anos. Jovenan aqui tabata o grupo que nós tabata entrevista, pero também o grupo que nós programa tabata dedicar na G. Nós tabata produzido em 4 idiomas, papiamento holandês, inglês, actually 3, nós tabata em espanhol dentro para o jovenanco tabata que para sobre nós tabata em espanhol dentro para o jovenanco naturalmente nós tabata dedicar para por papel na mesmo idioma, pois tur 4 idiomas tabata circular dentro Caribbean Kids News at some point. Nós produzimos de 3 anos mais ou menos, não por conta na full, hora me estava preparar para training aqui, mas mais ou menos 302 capítulos, 312 episódios, com mais ou menos 1242 items, de período de 3 anos. O team, sua constelação a cambia de tijd tot tijd durante o período que nós estamos a produzir Caribbean Kids News, nós começamos hobby ambicioso, ribatura isla ng, como mencionar, ando depois atendendo com gente, etc. O team a crimp e vira team na Curaçao, team na Bonaire, actually corresponsal na Bonaire e corresponsal na St. Martin, ando depois estava a Curaçao, com Bonaire, aqui era na last parte do show. Problema é o seguinte, quem a conhece Caribbean Kids News? Aí que wake 8 de na vida. All right, for the people online who watched Caribbean Kids News or ever heard of it at some point in their lives. I saw a few hands go up. So to give you a little bit of perspective of what I'm talking about, para dar uma perspectiva de lo que me estava piando, nós estamos com um episódio de Caribbean Kids News. Para nós na una nos uitgangspunten. Here we go. Vandaag in Caribbean Kids News, Internationale Dag tegen Discriminatie. Olympische droom loopt gevaar.
En Curaçao krijgt een internationale bank. Hey en welkom bij Caribbean Kids News. Leuk dat je weer kijkt. In de hele wereld moeten we ons vandaag extra afvragen hoeveel we doen om racisme en discriminatie tegen te gaan. De Verenigde Naties heeft 21 maart uitgeroepen tot Internationale Dag ter Bestrijding van Racisme en Discriminatie. E veja aqui, não cai assina for de Shelo. Ahorita hace exactamente 52 anos pasar com Sharpeville, vecindário de gente preto na Suráfrica, camina na atira riba demonstrador que estava demonstrando contra a apartheid. Entretanto, apartheid não existe mais. Pero, racismo e discriminação sí que está na ordem do dia, tanto não somente na Suráfrica, sino na Curaçao também muita nanta confrontar essa aqui todo santo dia. Temperi bia, ora sempre ora não escuta de nós, não pensa, ai Chávez, enquanto sempre não pensa mal de Chávez, então é que a nossa turma de Venezuela gosta de Chávez um pouco. No meu bairro me mira discriminação moral na ora nós vai no restaurante de chinês, ora vende drente não te bisa bom dia meneer ou bom dia senhor, bisa bom dia chinês. Não te respeita não. Não me sei amar na meneer ou senhora, não pode gritar chino assim não. Na escola que parece que não tem diferença se bota gordo, flaco, branco ou que tem diferença de carência. Por lo menos, esse é o que está aparentando. Mi da bene fuori di Cina. Mi da bene fuori di Haiti. Mi da bene fuori di Colombia. Mi da bene fuori di Santo Domingo. Mi da di Curaçao. Não torta bem fora de diferente país, não tá para diferente idioma e tem diferente crença. Para é muito na de Prince Bernhard School, essa aqui não tem nenhum problema. Conviven muy bien, a veces conviven mal sí, pero no todas las veces. A mí también siempre tengo mucha cosa bien de Haití, entonces siempre nanta bisa malo, su color, nanta maoso, entonces siempre nanta bien cana bisa cose. A mim tem que receber problema de interno, por exemplo, se Curaçao vai Holanda, não te vira bisabu, mas se você cana de yene, não te bisa atuende preto de cana, junto com tu retrende. Creo que debemos aceptarnos uno con otro, no pelear, anto para wak na mes, anto no wak otro yende, para si nanta papel de otro yende, na mis está seguro que nanta mio kuni. De dag tegen racisme is al meer dan 45 jaar geleden in het leven geroepen. Toch is deze dag, zoals je merkt, niet genoeg. De strijd tegen discriminatie is een taak van iedereen. Als er niet geld komt, kan Perry Lindo niet naar de Olympische Spelen. Om zich te kwalificeren moet Perry naar Cuba. En dat kost geld. Hi, ik ben Perry. Ik ben 20 jaar oud. En ik train vanaf mijn 8e voor de Olympische Spelen. Ik denk dat ik een goede kans heb om te kwalificeren. Want ik ben overal een goede zwemmer. En mijn tijd is dicht bij de kwalificatie. O Comitê Olímpico de Curaçao não tem suficiente sangue para mandar Perry Cuba para participar na torneio de qualificação para o Wegan Olímpico. Se é não por bij het torneio aqui, dan significa que é não por bij Wegan Olímpico. Tampoco. Normaal geeft de overheid altijd geld voor sporters die naar het buitenland toe gaan. Ja, op dit moment is dat nog niet gebeurd. Als sporter is het voor iedereen zo dat de Olympische Spelen je hoogtepunt is van je carrière. En ik ben een beetje teleurgesteld met de situatie hoe het is, want het is mijn droom. E para realizar sonho, vou ter que trabalhar duro. Esse é o que Perry está seguro. Ik train 6 dagen per week. Ook al is het onzeker dat ik naar de kwalificaties ga gaan, zal ik niet opgeven. Ojalá Perry por bij a competência de qualificação aqui toch. Ainda tem tique esperança. Wij hopen deze week zo snel mogelijk berichten te krijgen van of onze sponsors of van de overheid om Perry te helpen. Ik hoop dat het doorgaat, want dit is misschien mijn enigste kans.
El viaje de Perry lo tengo tu lugar más o menos aquí 12 man. Tour gente está haciendo lo best para por ser esen para donar Perry su chance. Niet alleen voor Perry is er te weinig geld om mee te doen aan de kwalificatierondes. Nog 10 andere sporters wachten op geld om mee te kunnen doen met de Olympische Spelen. Curaçao heeft een nieuwe bank, Royal Bank of Canada. Maandag werd er op een hele bijzondere manier afscheid genomen van de oude bank RBTT en werd RBC gepresenteerd. Un flash mob, un baile de sorpresa camino un cantidad de joven a participar, tabata e apertura espectacular. Royal Bank of Canada, un banco hopi grande, no tiene solamente oficina aquí en Curaçao, sino rond mundo. Casi 80.000 gente está trabajando en el banco, se está casi mitad de la población de Curaçao. Además de el baile también tiene diferentes discursos. Emocionante Asociación de Natación Bulado no está ahí por nada. Para hacer apertura del banco más especial a entregar un cheque. Nós estamos bem contentes de a donação aqui. Passou a nós por algum equipe de nós, então nós podemos comprar nos uniformes também. Very happy with the money. Thank you, RBC, for the money that you invest in our team. Además de la Asociación de Natación, también otra manera Special Olympics y Teatro Luna Blau hay una donación. Sí, más que claro, nós estamos muy contentos. Pasó, nos hay un montón de caminos, nos persigue engrandecer arte y este Festival Historia Nueva es un proyecto que la tentación tiene para varios años acaba. Ante aquí nos award de sponsor para RBC. Ante hoje nós vai trazer alguma coisa leuk e joven. Então naturalmente nós estamos muito contentes porque nós temos e joven tem a chance para do meio em arte e mais escrevendo uma história. Giovanka, deze groeiende artiest, heeft 2 optredens gegeven op Curaçao afgelopen weekend. Maar het is geen toeval dat ze juist op Curaçao optreedt. Zij is namelijk van Curaçaose afkomst. Monique tá gosta muzi, Monique tá gosta muzi, mané galinha tá gosta pi. Giovanka tem hobby família de viver na Curaçao. Toch, ela vem em Curaçao para promepia hora de tem 27 anos. Que conta sua relação com Curaçao? Ik heb een hele sterke band met het eiland. En ik denk omdat dat komt omdat eigenlijk al mijn familieleden hier wonen. Dat maakt dat het niet gewoon een eiland gewoon is. Het is waar iedereen vandaan komt, waar ik uit vandaan kom. Dus mijn oma, al mijn nichtjes, al mijn neefjes. Dus het is mijn familie. Het eiland is mijn familie. Ja, zo tussen mijn 10e en mijn 14e, toen was ik heel erg veel bezig met muziek. Natuurlijk was het heel belangrijk om natuurlijk naar school te gaan en zo, maar ik was al heel erg bezig met rappen en met schrijven en met playbackshows organiseren ook. CD-hoezen aan het maken terwijl ik nog helemaal geen CD's had en fotoshoots aan het doen voor CD-boekjes terwijl dat weet je wel helemaal niet echt. Dus ik was daar heel vroeg mee bezig. Si Giovanka lo acresce no Curaçao, casi seguro su carrera lo acana op otro. Ja, waarschijnlijk was ik in het Papiamento gaan zingen. Of had ik een paar bachata's gezongen, of had ik in het Spaans gezongen. Als ik op Curaçao was geboren, dan was ik nu niet bang voor kakkerlakken. Dat weet ik zeker. En dan durfde ik nog dieper de zee in te gaan, want ik ben nu nog een beetje zo voorzichtig. En ik denk dat ik misschien meer, wat wij in het Papiamento courage noemen, dan had ik misschien wat meer moed gehad. Want als ik zie hoe vrij kinderen zijn die hier zijn opgegroeid. Mijn neefjes die komen echt af en toe gewoon zo met een hagedis aan. Zo van hier. En dan denk ik echt, dat hebben wij helemaal niet in Nederland. Entretanto, esta un artista famoso, pero Curaçao lo tiene siempre un lugar especial en su corazón. Ik ben zeker van plan om terug te komen, om op te treden. Wat ik nu ga doen is eerst toeren op andere plekken in de wereld. En daarna ga ik me eventjes terugtrekken om een cd te maken, want mijn 3e cd moet afkomen. En daarna kom ik absoluut terug hier op het eiland om zowel voor de volwassenen als voor de kinderen op te treden. En dit was het voor vandaag. Volgende keer zijn we er weer met meer nieuws. Mis het niet.
Yes. So that's one episode of Caribbean Kids News. I think this was one in 2012, somewhere in the beginning of the year. The format that we are going to discuss today and also make our challenge on. Caribbean Kids News, as you just saw, is a program that is like somewhere 10 minutes. It has approximately four items, depending on the length of the items. And this is the format we used. Always starting with the main item. Some of you that have produced news in the past might recognize what we are doing here. The second item is also newsworthy in the Dutch Caribbean, and it has to be interesting for kids. We most of the time do an international item that is newsworthy. Most of them is short because we use footage from around the world to create it, so we are not locally fetching the item. And we finish with a light, funny, feel-good item, so that if in any case one of the items that we created in the first part of the program was a little bit heavy, the last one is a little bit soft for the kids to have a good feel when they finish watching the show. Any questions or remarks up until now? I hear or see none. Switch out no pavimento. No momento que nós está cria programa de Caribbean Kids News, además de quatro items na maneira que você mira, nós está cria texto na de apresentação. No momento que você também vai fazer você opdracht para o weekend aqui, intenção da jornalista está cria of a team está cria texto de introdução, de caso maneira que acaba mira de programa, Jamie a papel, pero onde você não vai papel, no momento que nós está vai fazer o show. E botar assim intertext e texto na final para ser o item que está dando a laço informação para o aqui. Então, o item aqui dura mais ou menos, se como temos a handbook também, main item mais ou menos 2 minutos, second 2 minutos, international item ongeveer in de 30 seconden com 1 minuto, en o light item também por bij 2 minutos. Mais ou menos que dá muito ruimte para por e introdução ng intro-outro de cada onderwerp. Dus esse aqui estava o formato durante Caribbean Kids News, maneira você para mirar de cabo de vídeo agora, nós está make sure you use a hobby creativity, make sure para lo que nós está bisa está mais simples possível e nós nota lo vai mirar de dois outros items que me tem apresentar ave, nós nota gaan we echt een nieuw onderwerp en dat sempre emotioneel centraal. Dus we zijn challenge aan de weekend aki bij tata me whatever een onderwerp tak we bij huza, we make sure ku voor alles na ku bij tra item aki na Bonaire ku mucho na de war entrevista ding is aki. So ku mucho na de party dibo onderwerp. Yes? Bom, nos sigue. Ahora, naturalmente, esta sesión ya se llama Visualize Your Story, pero without the basics, vamos visualizar una story. So, me debe pasar un rato riba the basics. Again, there might be things that you know about, pero me debe pasar riba na just for us make sure that we have everything, that everyone is on the same knowledge. Questions to be answered as journalists. Posan tura bisami ko posan ta gusta journalistic, posan ta curioso. So bisami, qual é a pergunta nang kung jornalista hasi? Hablu? Okay. Yep, those are the ones. The 5 ways and the how. Who, what, where, why, when, how. Naturalmente, den tour item que você trabalha, mas que o portátil não está fazendo pergunta inicialmente na whoever e contesta na que me vai contestar para a audiência e mais ora você deal com muita. Você está hopi duidelijk en você está hopi precies e
por wat está más objetivo posible. Paso maneira que nós sabe, está com tem relação com muito com tem you, sobrinho, etc. Lo que vou comunicar é muito dentro do sistema. Depois está muito cuidadoso para como te comunicar é muito. So asking these questions and answer them for the kids is very important. Ok, nós estamos agora na estrutura de story. No momento que você conta story durante um item, tem alguma estrutura para alguma maneira que você conta a história. Make sure que a história está bom botar no papel, of tenminste, tem base, está importante para a hora de visualizar. Para você saber o que o conteúdo está, para você com riba que você base a criatividade. Hoor en wederhoor. Tá algo que me quer a maioria de vocês conhece com né tá algo sumamente importante vooral se você deal com issue com tem duas bandas de medalha again ora você basta deal com items tampa mucha naturalmente para gente grande também pero para mucha vooral vamos make sure que você conta tudo as bandas de vooral mais objetivo possível então make sure que você apresente de uma maneira que é muito mais para sacar sua conclusão. Se é também, se é tudo vai sacar uma conclusão. Maneira para contar item, para estruturar uma história, vou contar de formato de presente, passado, futuro. Por exemplo, Sulinta para aqui não está dando uma apresentação tocante Visualize Your Story. Passado, estava a editor-in-chief de Caribbean Kids News. Futuro, aqui parece que está voltando uma apresentação over the whatever. So, essa é uma estrutura de uma maneira que você conta uma história no momento que você vai contar um item. Agora nós vamos mostrar um disso que é dois outros items na Caribbean Kids News, que check pedir você para check se você reparar alguma estrutura aqui dentro item lá. Problema, oorzaak, oplossing. Também uma estrutura caminha que você conta uma história de uma maneira ou outra. Problema, nós temos poço ou buraco de caia, oorzaak. Se é problema comum, não? Ok, nós temos buraco de caia, oorzaak, asfalto para de mal qualidade, hopi auto para arriba, oplossing. E com melhor qualidade de asfalto. Kinda. So, hope de parezen, of frase, me aduna bosang Eva, estrutura de como botar contar uma história. Vou por outra estrutura, vou usar outra criatividade. Pero se vou manter o mesmo base aqui, não tenho seguro que vou duna jovem no momento que vou criando item de Caribbean que se usa aqui. Toda informação que me será banda de contestar, boa pergunta. Any questions or remarks up until now? I see none. I'll repeat this in English just in case for the people watching us online. Hoor en wederhoor is listening to both sides of the argument, and for kids when you are making items for kids, it is very important to be able to do this so that you can be as objective as possible when you're delivering the news for kids. Kids' brain is very fragile, so you have to be conscious of your responsibility when you are delivering an item that that you don't put your own opinion or whatever in it, because the kids cannot sense very easily what is your opinion or what is the objective news. Two styles of telling a story: present, past, and future. Present, I'm here telling you about Visualize Your Story and Caribbean Kids News. Past, I was the editor-in-chief for Caribbean Kids News. Future, I might be giving a presentation in the near future. Problem, cause, and solution. Problem, this a hole in the street. Cause might be that the concrete they used was not good enough.
And the solution might be to use better material in the near future. So that's very simply said how the structures of telling a story is, and using these structures is the best way to make sure that you have everything in one place. Let me double check something before I continue. All right, we continue. I've been mentioning a few things in my presentation already, but when you're targeting kids, you have to take into account a few more steps. Short sentences. I know that in the journalistic world, sometimes, or when people write press releases, you see sentences that go like 3 rows. And you're like, okay, what do they mean by this? Can they make it shorter? But for the kids, this is essential. You cannot make like big sentences because they have to be able to understand what you're saying. Present tense, make sure that everything you tell is in the present tense. Active, not passive. Use spreektaal, as they say in Dutch, so that because the items that you create are not items that will be read, that will be visual. Someone will have a voiceover. Someone will be speaking the introduction text. So the text that you write has to be written with a person talking it in mind. Does that make sense? Kinda? Okay. When you are creating your script for an item, you will have to write down what you want to be part of your item, right? You have to have your introduction text that will say, like Jamie introduced one of the items just now. He told us about the day of discrimination. He gave us an intro text. That text was written by someone else. Jamie didn't write that text. So the text that person wrote needed to be written in a way that Jamie can express that text without feeling like it was meant to be on paper. It was meant to be spoken. So that's why your text needs to be spreektaal. I already talked about objectivity. Make it objective, short and to the point. We know that kids don't have a very long attention span. So we have to be, everything we create needs to be short and to the point and make sure that it's entertaining. You saw most of our items that we created had a lot of shots in it. We went from mediums to wides to close-ups to create a story that will keep grabbing the attention of the kids. And of course, think about child's perspective, because it's very important for you when you're thinking, I mean, you are all journalists. You are all working in this medium. So you have been doing it for a while, as we already heard. But doing it for a kid, you have to enter yourself in the kid's mind. Will my kid from 9 years old, or my cousin, my little nephew from 9 years old, understand what I'm putting on paper? That's a question you have to be asking. And am I telling it from their perspective for them to understand where I'm coming from? Yes? So make sure that you use the perspective of the kids. Before I move over to the next part, we had a question that we needed to ask. Wat zei je? De microfoon. Daar is er eentje. Mee. Oh. No, era muito com outro. Para.
Gelukt? Kijk, zonder vast. Yes. Misschien ter aanvulling. Ik heb zelf voor het journaal gewerkt in Nederland, NOS Journaal, en Nieuwsuur. En wat ik daar geleerd heb van collega's, was dat wat jij nu hier vertelt, dat je dat ook heel goed kunt toepassen als het gaat om onderwerpen die je maakt met volwassenen, voor volwassenen. Wat je natuurlijk vaak hebt, je gaat iemand interviewen, die heeft iets heel bijzonders ontdekt op het gebied van de natuurkunde, of maakt maar uit. En die kan er met passie over vertellen, maar je snapt er helemaal niets van. En je weet ook dat het publiek, en ook voor het volwassen publiek geldt in zijn algemeenheid, dat het een algemeen, in principe niet geïnteresseerd publiek is. Hou daar rekening mee. Je moet de interesse van je lezer, van je kijker, van je luisteraar, moet je echt winnen. Je moet je niet vooronderstellen. Dus daar moet je wat extra voor doen. Nou kun je het zo'n vrouw of man die zo'n prachtige ontdekking heeft gedaan natuurlijk niet verwijten, die daar al 2 jaar lang alleen maar over aan het nadenken is en met andere deskundigen van hetzelfde niveau over aan het delibereren is. Ja. Kun je niet verwachten dat hij dat ineens jou als totaal niet deskundige even gaat uitleggen. Maar een truc die ik dus van journaal-NOS-collega's leerde, was dan dat ze zeiden, en dat kunnen jullie misschien ook toepassen in jullie werk, dit is een heel boeiend onderwerp ook voor het jeugdjournaal. Kunt u het ook voor de kinderen vertellen? En dan kwam ineens, dat vonden mensen heel leuk, want we hebben zelf kinderen. De mogelijkheid dat ze het dan misschien eigenlijk ook eens kunnen uitleggen, zodat hun eigen kinderen het begrijpen. En dan kwam er, niet altijd, maar heel vaak, kwam er dan ineens een heel begrijpelijk, ook voor volwassenen, begrijpelijk verhaal uit. En dan gebruikten ze natuurlijk gewoon dat kinderverhaal voor het 8 uur journaal, voor de volwassenen. Dus hou daar rekening mee. Ja, dat klopt. Een beetje aanvullend hierop heb ik hier een item in het Nederlandse jeugdjournaal gezien. Waar, speciaal voor het jeugdjournaal. Waar volgens mij Ruud Lubbers iets gevraagd werd, de vroegere premier. En dat was een heel ingewikkeld verhaal. En die journalist kijkt hem aan en zegt van, ik snap er niks van. Kunt u nog een keer uitleggen? Maar dan voor kinderen. En dat is ook gewoon zo uitgezonden. Toen zag je echt Lubbers schrikken. En hij legde het daarna uit dat je het wel begreep. Ja. Want toen begreep ik het ook. Dat klopt. Ja, wij zijn ook kinderen geweest. Ja, zijn ook kinderen. Ja, wij zijn mannen, we blijven kinderen. Dat heb jij gezegd, niet ik. Ja, dat is waar. Meestal als we met Caribbean Kids News naar een item gingen, maakten we, we made sure dat de mensen understand. Ik ga het in het Engels doen, want anders mix my wires. We made sure that whoever we interviewed that was an adult understood that we are making this for kids. And the examples that you guys gave was what we experienced as well. The person changed their whole demeanor by when they have to give us an explanation of whatever subject. And they were willing, and sometimes we got interviews with people that the big people channels didn't get, because we came in with the very innocent youth perspective. We did ask the hard questions, but because it was for kids, they were more eager and more able to give us an explanation. So you might want to use this trick while doing your own interviews as well, like Kees just said, in your when you're interviewing people for your own programs. It is very effective. Yes. Did you guys ever ask, let somebody answer the question again for you to film it so it could be understood for the kids? Of course, all the time. One thing that we tell people before we start, we tell them a few things before we start interviewing them. We tell them it's for kids. We tell them, I'm going to ask you a question. Take a little bit of my question in your answer. Don't answer me to yes or no or half sentences.
And we told them to answer us in short sentences as simple as possible. Now, not every time it works. So we asked them, can you tell me that again, but shorter? Or can you tell me that again, but simpler? So an interview is not something that we do like in 5 minutes, pop, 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 and that's it. We take the interview and we listen to the person that is talking and we're like, okay, can we use this? When you're taking an interview, you have to listen with an ear that's, okay, can these sentences, can they be used in editing? Because we rarely use full interview of people in Caribbean Kids News. We chop them in pieces. So when we chop them in pieces, the sentence has to make sense on their own for us to be able to put the B-roll, put the creativity, put the voiceover, etc., etc. So yes, we asked them a very long answer to your question. Yes, we asked them to do it again because we need to use it in a certain way. And sometimes we just tell them, look, the information you are giving is very nice, but we cannot use it like this. So we have to record it again. And you have to do it this way. Otherwise, it cannot be part of the program. Very sincere. And sometimes something switch in here, and they're like, okay, let's do it. And, thank you. And sometimes it doesn't. And we have to make magic in the editing. So chop a little bit of sentence here, chop a little bit of sentence there, put them together, put B-roll on it for it to make sense for our audience. We are not cheating, we are not making things up, we are making sure that what we produce is understandable for the people that we are producing this show for. And we try in the interview, but if it doesn't work, we will have to make magic in the edit. Case. You need to microphone. Let me put one there for you guys. Here. All right, third try. That's how difficult it is. By the way, techniques never was my strong point, but luckily I had a cameraman who knew everything about the technical part. If you do have the time, at least I've always found it very handy to have and I'm not getting the English word here, een voorgesprek. So you talk to people in advance, like say, we've come to you because of your great invention, and can you tell us a little bit about it? And people are still very relaxed, there's no camera, so they're not too nervous. And then sometimes when they speak freely, they always give you the right quote that you then want to get. So you can make note of that, mental note of that, and then say, now we're doing the interview, and of course, you will not be able to tell that whole story once again, but as you say, you chop, and that is what we want. And then you can keep in mind that it would be nice, you could then ask, you had that beautiful comparison when you talked about X, can you repeat that? Yeah. And so in that sense, it's still the person's own text, own answer, but you can guide it and steer it a little bit because you are the director. I mean, it's never spontaneous, whatever you think of it. You are the one who is scripted and the one who is in the end responsible for that very small item that will then appear in the kids' journal, etc., or in the adults' journal. So, just keep it in hand. But if you have the time, it's really handy because then you have an idea about what it is that you actually want them to tell on camera once you start recording. Yes, that's something that our producer at the office did very often. She did like a pre-interview on the phone with the people before our crew went to set. So we kind of knew where the person would come from, sometimes, not all the time. I mean, journalism is a very fast-paced motion sometimes, so you don't always have the time, but our producer at the office sometimes ask some questions and make sure that we have like a background story of that person, of the subject.
But what we never did is send all the questions in advance. We never ever did that. It's simple and simply because when you send question in advance and people prepare and over-prepare and you interview them, it's not going to be natural anymore. They will be stuck in their whatever answer they prepared and you cannot use whatever they're going to answer. Yes. Sometimes, most of the time we did. She asked if we asked them for it, and she asked if we denied. Most of the time we tell them no. Depending on the importance of the person, we send them a few of the questions, not all of them. Because then it won't be like naturally an interview. Exactly. It's like you say, they over-prepare. They over-prepare, and it's not gonna be usable. Because I've did a lot of interviews as well, and people, they always wanted to know beforehand about the questions. And I always say it's like a conversation. It's not like a Q&A, and you know. But I think it's more like to feel more secure about themselves and to have grip on the interview. You know? Yeah, it's the insecurity is playing a role there. But how can you then deny them in a polite professional way? Yeah, in a professional. We give them like a summary of what we are going to talk about. So we don't give them used to give them bullet points of the questions, but we give them like a summary. Okay. This is the subject. This is something you can expect. You know, give them a little bit of the field, but not the question and of especially your difficult questions. Okay. You can give them away from the beginning. Ora, Mike na naman eh. Partibanda. Thank you. Okay, deze first. All right. Bom. Okay. Yes. Discussão of comentário over die pergunta ta único tabin dilanti hopi anto mitari para ku foral mas young bota mas subject of persona que tawardo entrevistar dentro nos cultura tem tendência mas coisas que tem mansplaining tem kidsplaining tem youngsplaining anto a mim tem hopi gente prominente on tape behaving very badly ando me tá queda hopi tranquilo. And if they really pissed me off, mita edit the tape and mita pone a bad behavior pode articulo. Pero my question, I've done, yes, I've done that in the past. Yes. Pasomra me setting decorum e me setting respect. Anto si bota haya mita ilustra aqui comigo men. Ku bota haya ende bota entrevista ende hobby prominente. Anto ja hoor mevrouw de journalist. En ja hoor, mevrouw de journalist. Kaya dabi sa mevrouw de journalist. Mi ahas mi todo sa mande asine. Paso emes listening back to it. Mi te quiere que la realiza. We became very cordial with each other. Pero my question is, como ta train when the young, vooral ora bota up and coming in the journalistic world, caminda. Bota wardo questionar de cultura que bonota speak up against your elders. Bonota e vooral como gente moe that's even more frowned upon. Com que tools lobo do na periodista ng hobing kuta drenta dinge field of reportero ng hobing. Oh, that's a very good question. Sorry, no pa cortao. So it actually even can get physical, no? Hinanang ko tahasi traffic journalism, slai gikai. So ita algo sério, bota pundro de ta sinti sumes intimida do de nos cultura. Sí. O sea, esta pergunta complexa, anto me te comprende de bona bota bini, paso tempo que me acomisa como den Caribbean Kids News, me te hopi gente tava mirando para mucha.
Dus, nada para mirar me para muito dia 5, dia 6, aí nem, assim, né? Então, nós aí que de experienciar van hey, bota aí caminho, então gente grande, of what o afro bota base em de boque entrevista também vai cerca jornalista não conhecer, então you're there. Me lo bisa show karakter. Show karakter. Abo hasia de boa maneira e cada quem lo vai hasia de na maneira, pero botigo vai earn respect. Den bo field. Miti mag die haken, bos nang takorda dia. Minsa ko isa aqui de setting para me mencionar. Santa corda periodista Robin Hennemue kunangadal durante ora di su trabalho, ora la show character su mama subi online lele rond corso ku aruba ku boneiro. Pero when you say that, anto é motivo de comita 13 coisas aqui dilante também para nós para que tu na je para nós como peers sostener outro. Passou se a mim mira ku mita ding persconferentie of mita ding setting de periodista. Anto e hobing nang ta worden afgekraakt asina tempo de COVID. Por mim rece hopi bom ku ta tuma hopi coragem para nang papia. Passou coita sina diki den aire, no? Van quem botar para questionar mi maunganimite ku mama ku botar ta. Yes. Anto layer die ta hinde moeita me, ze worden ook heel snel afgerekend op foutjes, hè? Onkos worden mal puntra. Jo, so op een gegeven moment bedoel ik krijgen een keer dikken to keep up doing your job. Paso manera nos tursa, journalism is a very cutthroat world. Hasta de collega na, a mim não experiência, por exemplo, fácil, não tenho uma experiência duidelijk, como a experiência algo assim na, houve de cerca com gente começar a entrevistar, pero minha experiência com meu colega na cidade veld. De cara bom eleição na Corsol, nós mestre nós estava na Cranchi e partiram na mestra chega para entregar lista para pré-eleição, então nós estava a bom, nós vai arriba, vai botar nos statif para nós pôr estava de bom angle, ora nós ora na chega arriba, a nós quita nos câmera foi de statif, vai bom, vai grava a chegada de henna. Ora nós sabemos back arriba, mas com nos colegas na veld que tá produzir para outro tipo de mídia, outro mídia não, aqui tá nos ativo no mana bota para trás, passou na quer que tem nada de ocupar. Então falta de respeito profundo. Então esse tá botando promédia na como máquina. Então uma pisa gai na não entende muito aqui, que não tem maneira assim. Que me é muito mana chestan, porque se não respeitava. Então sterker nog, maioria die na gente amertame. Então como den Caribbean Kids News, houve bia não se pode tratar como caminho, se como tu fala que di não. Caminho significa que o mestre câmera man ou vrouw e o mestre jornalista, o mestre faz pergunta. Dus bom pode tudo caminho para eu. Então, depois de tempo na kind of respeitar, pero it's a very hard role to be in. Botigo gewoon criar quero comissão quero diki, então outro jornalista me ensina a respeitar outra gente na cuidando da veld. Pero me quer nos doen mass media training na bedrijfsleven também, politiek, não sério. Sim, politiek sowieso. Mas se doen mass media training para botar mira ku mal comportação aqui tá não guardo de challenged se nós não sostener outro. É barato. Então, me querem nos não outro hora vou portar assim que mas bom dia capa de Caribbean Kids News suporta para crítico, sinta para crítico, para crítico leuk. Pues esse tá para assim nos vida um pouco mais fácil. Pero sim, gente na Cuba entrevista, me se compreender que o trabalho de jornalista para se pergunta. Tá querendo nada para contestar. Por não virar uma scope of rabia of por uma kleine jornalista passou por não te gusta pergunta. It is up to them to ask questions and it's up to you
to learn if you're gonna answer or not, or what you are going to do with the question. Wo emotion lang, whatever you're feeling, it's up to you. Question from Yes, the person. from online. Yes, Is it working? online. Yes. Yes. Ik heb een vraag van Kees Lukkert. Die zit online te volgen. Dank voor je vraag. Ik ga het voorlezen. En het gaat over de concentratiespannen. Door internet en mobiels zijn volgens de schrijver Johan Hari... zijn we de aandacht verloren. In zijn boek, dat in maart 2022 uitkwam... zoekt hij naar het antwoord op de vraag... waarom kunnen we ons niet meer concentreren? De uitkomst is zeer verontrustend. In de VS kunnen de meeste tieners zich nog maar 19 seconden lang op een taak focussen. Kantoormedewerkers 3 minuten. Hebben we met deze aandachtscrisis, die zich de afgelopen 10 jaar is gaan ontwikkelen, niet ook rekening te houden, is de vraag. Ja, ik denk dat als Caribbean Kids Nieuws nu van start zou gaan, zouden we een aantal van de onderwerpen in een andere soort aanpak hadden gedaan. Misschien zou Caribbean Kids Nieuws niet eens een televisieprogramma format gekregen. Misschien hadden we het een TikTok 30 seconden filmpjes gemaakt, of minder, of 15 seconden filmpjes gemaakt die fast-paced gaan om die kinderen alle informatie te geven in een paar seconden. Maar wat wel zo is hoe je iets begint, hoe je die item begint. Want als je zegt van, hey, die kinderen kunnen concentreren 19 seconden, als die eerste 5 seconden of die eerste 10 seconden heel goed zijn, heel spannend zijn, dan hou je ze best wel vaak langer vast. Dus je moet zorgen dat het begin van whatever je onderwerp is, dat spannend genoeg is qua beeld en geluid. Dus so to keep them there. En naarmate ze want ze kijken ook Netflix, ze kijken ook cartoons, ze blijven de hele dag voor die scherm. Dus op een gegeven moment is er iets die ze aanhoudt. Dus als je zorgt dat whatever je maakt, capture them in those first 10 seconds, I think you will be able to keep them a little bit longer. Dus dat is ook deel van de challenge van dit weekend. Om te zorgen dat je item die je maakt, en natuurlijk voor de toekomst, zorg dat die eerste 10 seconden goed zijn. De rest moet natuurlijk ook goed zijn. Maar die eerste 10 seconden moet gewoon goed zijn, moet gewoon staan. Geluid en beeld moet op en top zijn. Oké, we zijn een beetje voorgelopen op de feiten. Op dit moment ga ik Renske vragen om even de verdeling van de groepen te announcen, zodat we verder kunnen gaan naar de next part of the session. Yes. We hebben een uitdaging en daar hebben we 5 teams voor in gedachten. En ieder team, er zijn de eerste 4 teams, die gaan ieder een item maken van het format zoals Julien het heeft uitgelegd. En dan hebben we team 5, die zijn verantwoordelijk voor de presentatie en hoe zeggen we dat? Editor-in-chief, ja. Dus de eindredactie noemen we dat. Ja. Nu hebben we de uitdaging dat de mensen die hier zijn, daar ga ik vanuit dat ze meedoen. In ieder geval nu voor in de oefening. Als je zegt, hé, maar ik ben de rest van het weekend er niet bij. Dat is oké. Dan zoeken we vervangers voor je. Er zijn misschien mensen ook niet nu hier die later aanhaken. Dus het zijn flexible teams. Ik heb het als volgt samengesteld. Team 5 laat ik nog even open. Team 4, dat is Daisy en Giancarlo. Zeg ik je naam goed? Oké, Giancarlo, dat is team 1. En Glenn, die haakt daarbij aan. Ja? Daisy, Glenn, Giancarlo. Oké. Team 3, dat is het online team. Want we hebben 3 mensen die online volgen. Kees, die volgt het vanuit Nederland. Edson, die volgt het vanuit Colombia. En Farah vanuit Aruba. En daar heb ik Sulien bij aan laten haken. Die gaan aan de slag met het internationale item. En dat vereist nog wel wat extra toelichting, denk ik, over hoe dat item misschien... Dus ik dacht, dat kan jij mooi dan ook een beetje helpen. No problem. Hoe dat nou precies zit. Dan hebben we team 2. Het second item. Deja, Francis, Martijn, die net even weg is gelopen. Hij gaat niet het hele weekend erbij zijn, maar zoveel mogelijk. En Kees. En een last but not least, team 1. Lisanne,
Boeboei. Jarit, ik heb jou ook ingedeeld. En ik haak er zelf bij aan. Dat is de indeling. Oké. Ja, is iedereen in een groep? Mis ik iemand? Nee? Weet iedereen nog wat zijn nummer is? Ja? Oké. Dan is het misschien slim om even een beetje nummers uit te wisselen. Maar in ieder geval dat te doen met het team. Ik zou zeggen, maak een WhatsApp-groep met je team. Zodat jullie gewoon gedurende het weekend contact kunnen houden. En kunnen kijken hoe het allemaal verder ontwikkelt. En als er nog mensen aanhaken, dan zorgen we dat we die toevoegen. Ja? Alright, perfect. Oké, met de teams die net zijn genoemd en alle informatie die we net hebben gekregen en de informatie die jullie zelf hebben in jullie hoofden. En met de handboek gaan we nu de eerste assignment doen. Je gaat samen met je team zitten. Je gaat even in het programmaboekje kijken en dus een subject kiezen voor je team. In het programmaboekje staan op de bladzijde die Renske aan het tonen is, de verschillende onderwerpen die wij hebben voorgesteld per item. Je mag een ander onderwerp kiezen in je team. Als je dat wil, maar als je een ander onderwerp kiest, dan moet het wel binnen het context van de journalistiek passen. Dus je gaat even kiezen wat het onderwerp is en dan brainstormen even met je team over dat onderwerp die je hebt uitgekozen. Even research doen, even telefoon checken, what's it's about. Goed met elkaar doorbespreken wat de inhoud is van dat onderwerp. Daarvoor hebben jullie ongeveer een kwartiertje. Zit met elkaar, praat met elkaar en je hoeft nog geen script te maken, nog niet te visualiseren. Alleen zorgen dat je goed kennis maakt met het onderwerp. En de 15 minuten gaan nu in. Ga even met elkaar zitten, bespreken, wisselnummers, zodat we verder kunnen zometeen. Hablo? Ay, no. ¿Por qué me pagué? Ahora me pagué.
Bueno, Shunang. Start back. Aha. Oké. Welkom. Kan de presentatie in de middag opgenomen worden als alle groepen alle introductieteksten inleveren en dan kan het afgemonteerd worden die middag. Kan. Kan. Welke taal moet het zijn? Oh jee. Porta deze. Kan. Sí, pero ¿es transmisión así, hijo? Ok, bom. Bueno, Shunang. Vamos a 5 minutos a pasar. Nós vamos seguir. Não worry, mas vai ter mais tempo para seguir brainstorm e seguir conversar e seguir pensar. O grupo ainda não está entendendo. Hello? We gaan verder. Sim, we gaan verder. So ja, como vai bem 14 debate, dus nós temos que speed up the process. Ok, mas tem alguma coisa over die parte técnico, over die parte, como diz, com história também word contar, etc. Agora que nós vamos para o over you say, visualization, the creativity. Ok, para dar você invalshoek de criatividade, nós devemos mostrar você 2 items. É item na aqui, é um nome, devemos mostrar você para mim. Então, item que é melhor, item melhor mirar de Caribbean News. Te que ayer comi a download pida para mim para poner aqui dentro, tem 78,000 views, mais ou menos. O programa aí, door die item aqui. Antes de 2, eu quero item com algum emoção por reconhecer a totalidade, mas é também dar uma perspectiva de como uma história para muitos de contar, que elemento não por usar. Então, depois dessa que nós estamos pouco mais inhoudelijk, shots, etc. This is the first. Problema com a óbvia atenção de notícia. O brandspuit não nunca chega. Eu tive problema com o brandspuit, que eu tenho bem for de afo, que não chega ainda, então o corção não pode apagar não. Mas tem que menina do sempre vai comprar 3 brandspuit, pero ela vai outro país e vai fazer outra coisa que sempre. É menina então ela vai usar sempre outra coisa. Para isso não compreender que coisa mais bom, ou não atende de ainda, não sei se quem está ilustrar o problema tomando escola como exemplo. A classe está corsão. Emocionante é o povo de corsão. A vrouw está deputado encarregado e a hoofd de escola está bestuurscollege. Ora a vrouw moet comprar algo para a classe, algo maneira crédito, e me pedir a hoofd de escola sempre comprar. Se a hoofd de escola vai de acordo com a compra, está em ação. Pero ellos mesmo por lá que su trabalho para comprar. Eles buscam ainda de pueblo para CP. E tá em diferente oferta e tá quis ainda para comprar coisas não pé. No caso de brandspuit, o deputado encarregado de uma companhia Tigris MV para minha parte de exemplo se compra. Tem nanto coisa bem bom. Ora que o Tigris MV é de 2 partes de exemplo calo e compra, na dispersar com esse sem pagar truck não. A companhia que também de truck não a reparar de estafa e a dona Corsão chance para recuperar para o meu pago. Se Corsão paga metade de 2 pagos, não está em brandspuit não. Bestuurders têm que meneer se outra coisa que são, bestuurscollege tem que tomar decisão. Da dona mas sempre comprar não toch, of te bisa, jammer, não se dona sem cabo. Que coisa você pensa? Mas ela vai que se sem vai George antes de sente vínculo sem, não é mais se pagar. Lo menino do negócio ela gasta sem cabo, então não gasta é coisa que me estira assim.
porta si, porta no, paso bodo na na esang, nata kumini bo paso bodo volve gasta sen, então bono duna na sen, se tem candela, bono papake candela. Nanti sere pompare luna fuai mes. Na mestra sare para que chang a mestra compra e brandspeak na foi para mim para na gasta o pisan caba. Ito duidelijk. En moet je dan lono doen zijn. E decisão tá quedando na bestuurs college. Tanten, nós da canta Shakira su cantica. Juist. Sim, sim, essa que estava a criatividade, um dos nossos colegas, Herman Gruber Jr., batendo no sistema também de item. Que estrutura nós usamos aqui? Estrutura não como papel de no começamento de dentro do pão. Já. Hablo? Sim, sou eu. Então, estrutura bom. Que estrutura nós usamos? Yes. Problem, cause and solution. Naturalmente, na final, the item nós não apresenta a solution, mas nós apresenta assim open end, falando ok, exacto lo que muchos no lo pensar, la nos vamos aqui com o governo da assim. Tenho uma história, onderwerp que tem onderwerp bastante complexo, ordenamento, governo, sen, etc. Pero como time nós assim que de uma forma e bate, eta habbar emocional ando com para compreender e participar. Então, esse sempre é meta no momento que você traz item, of nós estamos trazendo item para Caribbean Kids News. Usamento de criatividade e de visualização. Porque nós não podemos entrevistar o governo, entrevistar um par de muita ribacaia, e provavelmente nós não arranha a mesma reação e a mesma atenção de emocional no momento que nós criamos e saca o item. Pero dor de hinque um contexto de lo que emocional está compreender, qual é o contexto de escola, que a vrouw, a cabeça escola e aluno não, bota dentro do mundo de muita, perspectiva de muita, ando conta a história de uma maneira que é por compreender o que precisa estar passando. Yes? Então, naturalmente, aqui nós usamos diferentes tipos de shots para contar a história, e close-up shots para essa parte de visualização, para o acne, baque de crédito, o que está passando, e muita da come su ice cream, e classe todo shot para mira que está echt hinter um classe, e over shoulder de je vrouw para e cabeça escola e omgekeerd para por mira que uma conversação não tem, dus botico hasi uso tipo shots não hopi bom no momento que você vai criar item. Agora isso aqui tem um pouco mais complexo, para mim também mostrar work mais simples assim, pero que também está dando uma ilustração, ora você põe problema, ou explica problema não muito, de item, e me acertar de uma maneira que você mostra o que é custa. Next one. William está viva de Antriol. Según estudio, na el barrio aquí a cantidad de stuff está más hopi que en otro barrio nan. Casi todo dia esta ayuda a ficar limpi para motivo de todo stuff aqui. O stuff passa tem em sua casa, tem que limpar a ventana, ajudar a mama, limpar a casa, mop, bari, tem que correr com tractor, square. A quantidade de stuff que tem na Moneiro está mais grande que são permitido para lei. Essa aqui também porta perigoso para a saúde. Ora stuff passa, a começar nisso, outro mainta com melanta, a farcout. Segundo um estudo assim, para em Quibrahacha, o problema está mais tanto no bairro na Terra Corá, Antriol e Rincón. Caminda tem hoop caminda de terra e indústria. De voornaamste oorzaak zijn toch de stofwegen, de onverharde wegen op Bonaire. En men rijdt over die wegen en de stof waait de barrio's in.
Een ander probleem is ook de stone crushers. Er zijn 2 stone crushers die vlak bij de woonwijken staan. Die veroorzaken heel veel stof. Ahora o governo lo presta mais atenção para solucionar a problemática aqui. Algum dia é possível solução tá asfaltar e caminhar na inteira. Move a stone crusher mais de monde, leu voor het caminho da gente da pipa. Ik hoorde van de gedeputeerde meneer Oliana dat er plannen zijn om de wegen in ieder geval Antriol te gaan asfalteren op korte termijn. Sigue assim aqui, tinha 2012. Porta tem parede, more de stof, ganha verkoud, nister, vira malo. Olha quanto stof aqui. Alright. Ik ga nu die Andriol award asfaltar. Okay. Kijk eens aan. Também heb je een progresso, toch? Oké. Zeg ik doe een item die 2010. Se me não terá fora minha cabeça. Nós, corresponsal na Bonaire, yanga a produzir essa aqui. Eu também não parei cabeça com isso, eu parei com salta aqui. Aqui não é uso de imagem a usar, não é mais simples, mas também com a perspectiva de muita vista. Dus a busca muita que actually da biba de bairro, que actually ta atender com stuff, of the meer stuff, de que ajuda a mama limpar casa, para pora criar a perspectiva de muita for de problemática. Então, bana já sei, ela entrevista um que sabe a problemática, um adulto que pora conta que pora din como experto, riba é tópico. Então, para por make sure que muita gente compreende que nós estamos bem com tu recover shots na ajuda a conta a história. Então, é importante no momento que você cria item, que a imagem está complementar o conteúdo e o sonido também está complementar o conteúdo. Tem item para mim, nós vou atender com o uso de música. Aqui tem não assina tanto, mas assina de diferente maneira como por hasta o uso de música para contar a história. Aqui não para bouw up a story. A começar com close-up. No momento que você também grava, eu weekend aqui. Make sure, whatever it is que você criativo, você também visa com o item que você vira. Make sure que você grava suficiente cover shots para por criar bom item. Questions or remarks? I see none. Nossa, sigue. Makabi papi worry over the cover shots. B-roll, manina tayo na inglês. Of the tenminste ding termino americano. Tá muito importante no momento que você visualizar, agora você brainstorm over the que com mais ou menos o underwear que você bebira, com a história que você vai contar, você vai research entre você e você van hey, what's this? Então agora que nós estamos falando de visualização, no momento que você vai pôr o item no papel, trabalhar o script, o mês começar a pensar como você vai visualizar isso aqui, que imagem você vai usar. Então, naturalmente, queria você mirar 3 tipos de imagem, você cover shots o mês por gravar na locação que você vai entrevistar, whoever que você vai entrevistar, se é gente grande, ou é muita, ou whoever, ou portar shots de Bonaire, vamos ter, whatever it is. Boting graphics, animatie. Antes, ora nós estávamos da Caribbean Kids News, nós estávamos a com um programa que chama Effet, que está onde é um programa de mais bio no mundo. Então, e dentro nós estávamos a trazer animatie. Well, me quando você que coisa estava um trabalho, hoi vervelo. Hoje em dia, vou trazer animatie, para qualquer website online. Vou hasta bisa você que passa, me usa um programa que me quer com a maioria gente de sala que não sei que chama Canva, dentro você tira o graphics dan, laga MS cria uma animação, exportere, hinke dembo item. Bobo hasta tribi na edit bo item den Canva. Si boke. It's not recommendable, but it's possible. Dus essa é a parte de animação. Dus depende de como você decide de hasi, it shouldn't be a big task.
para usar animatie of graphics para contar a história que você quer contar, ou contar a notícia que você quer contar, tem caso aqui. Então, naturalmente, arquivo material. Denk aan de se nós estava a usar arquivo material, que nós estava a riba internet. It is up to you, pause, make sure algo nós não estava digitando, actually nós precisamos, para make sure de hasi brandvermelding. Die una bota saca bo beelden aan kubota usa. Dus esse também bo usa para ajudar conta boa história. Então, again, visualização é processo criativo. Que men banda de parte estrutural, conta boa história, check por facts, etc. É processo criativo. So think out of your normal box, whatever você has normal, anto purva crea, dentro do mundo de muito pensa mais criativo possível, laga los. Anto usa essa aqui não como geheugensteuntjes. Essa aqui também tem um geheugensteuntje. Tipo de shots. Tá é mesmo para tratar uma coisa, anto matra medium e close shot DJ. Close-ups e medium shots that do magic thing editing. Se botin 3 close-ups de sucesso, de algo de suceder, por exemplo, de ami para aqui não, minha mão está move, minha boca está move, minha olho está bem bem, minha estapa não, ou de medium de mim está bem bem, deixando minha mic, de botin total, vou criar uma história com shot na aí, sem fazer muita coisa. Dus make sure no momento que você grava weekend aqui, toma o tempo, grava o medium e o close shots não para cover shots. Para sobre nada importante, nada ajudava com a story. Então, ora eu penso, vou insuficiente, grava disso um pouquinho mais. Passo, não tem nada mais farfelo que no momento que você acaba de criar uma história, que você acaba de gravar outra coisa, você sentado em edit, e você oh my God, I don't have enough images. Ou você vai entrevistar um que vai ser a chop, dentro entrevista para make sense de whatever que ela papia, ou calma você par de papia mais cortico, etc. Então, você não tem suficiente shot para placar riba sua conversação. Até agora. Dus, be creative. Não para diz, grava arriba, saca bom, para dem banda, vai já a banda, canong tiki que câmera, whatever you need to do. Para criar a shot que você cria. Bobo pen, bobo vai puxar, brincar arriba, whatever tabo underwear. Bobo diz que você dolly, corre com a câmera já que paia. It is up to you how you create your shots. But make sure que você conta boa história de imagem. Beelden é muito importante. Does it make sense? Okay. I hear some yeses. Yes. Dat is een heel mooi voorbeeld natuurlijk ook te maken met die baseballman. Aha. Je wil laten zien dat hij de bal krijgt. Nee, iets aan voorafgaand. Je filmt met 1 camera. Daar moet je van uitgaan. Het is niet zo dat je bijvoorbeeld bij een honkbalstadion of een wedstrijd wordt uitgezonden, of een voetbalwedstrijd. Er staan er 35 camera's. Je hebt maar 1 camera en daar moet je het hele verhaal mee vertellen. Dus dat maakt dat je op een bepaalde manier moet nadenken. En ja, een keer in de cursus 1 camera regie kregen we een heel boeiend filmpje van wat oudere Amerikaanse mannen. Die konden geen baseball meer spelen, maar die speelden softball. En die gingen dus naar een veldje en dan gingen ze softballen. Dus dan gingen ze werpen, slaan, vangen, gooien. En toen kregen we dat filmpje te zien. En toen werd het gevraagd van, wat vond je ervan?
En wij zeiden, nou ja, het is inderdaad, het is allemaal niet zo spannend. Het gaat allemaal een beetje traag, maar het is wel grappig om te zien. Ja, maar wat heb je nou eigenlijk gezien? Nou ja, weet je wel, de bal wordt gegooid en dan zie je iemand slaan en dan zie je hem iemand opvangen. En toen gingen we het beeld voor beeld bekijken. Toen bleek dat het gewoon door de editing, door de montage, want het was maar met 1 camera opgenomen, maar op heel veel verschillende manieren, dat hij die sequenties had kunnen monteren. Van dat is iemand van achter, zie je, die gooit die bal. En dan zie je van achter de slagman, die slaat die bal. Maar dat kan niet, in werkelijkheid, kan het niet 1 geheel zijn, want je hebt maar 1 camera. Maar als je het zo opneemt, dan weet je, als je dat materiaal hebt, kan ik het zo monteren dat we laten zien, de bal wordt gegooid, de bal wordt geslagen, er staat iemand in het veld met zo'n handschoen, die vangt hem op en iemand anders gooit hem weer terug. Bleek zelfs dat ze ook gewoon de shirtjes, de verschillende shirtjes, maar dat deden ze net over het shirtje en dat hadden wij niet eens in de gaten, omdat je zo in die sequentie zit. Dus als je maar voldoende, wat dat betreft, als je nadenkt, hoe wil je dat laten zien? En dan dat je inderdaad in de gaten houdt van, dan moet ik al die beelden hebben. Dan kun je in de montage er ook inderdaad iets mee doen. Ja. Zeker. En precies wat... Raske wilde je wat zeggen? Oké. Zie, precies wat Kees zegt. Met die beelden, met die medium, die close-ups, maak je een sequentie, maak je een story, maak een storyline van what's going on. Je maakt bijvoorbeeld, je begint met een close van iemand die een pointer, of je begint met een close van een pointer en dan komt een hand, de camera zit hier, pakt die pointer. Yes? Dan heb je een andere close en dan kom je en dan zie je die hand drukken op die pointer. En dan kom je een andere shot en dan zie je het gezicht van die persoon. En dan kom je een andere shot, misschien een total. En dan zie je die persoon lopen. En je laatste shot is een shot van de zaal. Dus je hebt een beetje spanning door je close-ups, heb je een beetje spanning ingebouwd in je item, zodat de mensen blijven kijken, oké, iemand pakt een pointer, hè? What's going on there? En je kan het heel snel editen, zodat het proces, mensen zeggen van, what I'm seeing. En dan hou je die 10, weet je nog die 10 seconden waarover we hadden bij die vraag van Kees online, laten we het zo noemen. Daar komt het op neer. Make sure wel dat je shots die je draait minimaal 3 seconden zijn. Een truc die ik heb geleerd in mijn tijd toen ik in de opleiding was voor Caribbean Kids News, was om te tellen 21, 22, 23. En als je die 3 rustig hebt geteld, dan heb je 3 seconden. Dus elke shot die je opneemt moet minimaal 3 seconden zijn. En als je die hebt gehad, als je in het edit die shots in shots van 1 seconde of 2 seconden gaat knippen, is up to you. Maar je hebt die 3 seconden wel om te gebruiken in je onderwerp. Make sense? I hope so. Dus het is heel veel denkwerk als je bezig bent met shot en vooral vooraf. Als je dit langer doet, er is aan het einde van het traject van het jeugdjournaal, van Caribbean Kids News, terwijl iemand naast me zit aan het rijden, kon ik zittend van kantoor naar het onderwerp, kon ik dat onderwerp schrijven, mijn vragen stellen, mijn shots bedenken en op papier zetten voordat ik daar kwam. Maar dat neemt vaardigheid. Je moet wel weten waarover je het hebt en je moet wel weten wat het item is. Als je die 2 dingen niet weet, dan neemt het tijd. En je moet je tijd gewoon nemen om het goed op papier te zetten, om goed na te denken wat je wil. En het kan ook zo zijn, en dat gebeurt heel vaak in journalistiek, dat je goed voorbereid komt voor iets en je komt aan en je treft iets totaal anders. En je denkt van, oké, how are we going to work with this? Maar omdat je hebt voorbereid op het onderwerp in zijn algemeenheid, kan je je mind resetten en de beelden opnemen die wel passen met wat je treft. Het gaat om de realiteit.
Dus je kan niet forceren om wat de realiteit is, om die te drukken in whatever verhaal dat je dacht te vertellen. Want dan ben je jezelf in de malen aan het nemen en je maakt je werk veel en veel zwaarder. Even kijken. Technical reminders. Heel belangrijk. The source of light needs to be behind the camera. Die camera staat supergoed, omdat de 2 ramen met de grote lichten achter hem staat. Perfect. Als de zon vanuit hier komt, moet je zorgen dat die persoon hier staat, zodat de zon op zijn gezicht komt. Het is soms vervelend voor degene die je aan het interviewen bent, maar helaas, je moet die persoon wel kunnen zien. 1/3 van het scherm is hun ooghoogte. Vooral als jullie met kinderen gaan werken dit weekend en in de toekomst, whatever you're going to do. Zorg dat als je dat kind aan het interviewen bent, dat jij als interviewer op hun ooghoogte zit. Ga niet zo een kind interviewen en je camera van boven. Je kind is al klein, dus als je je camera zo zet, dan kleineer je dat kind meer in beeld. Dus jij moet gaan exercisen. Ik ben gelukkig kort, dus in mijn tijd bij Caribbean Kids News was het best wel makkelijk om die kinderen zo in de ogen te kijken en te interviewen. Maar als je langer bent, moet je zorgen dat je gaat zakken. Of op een stoel gaat zitten. Zorg dat je camera op die ooghoogte van dat kind zit. En dat het kind, sowieso moet het kind naar jou kijken. Maar zorg dat die camera op die ooghoogte van het kind, want dat biedt het kind respect in het item die je aan het maken bent. En sound. Sound is equally important as images. Je kan het niet corrigeren in edit. Ik weet niet of ik dat mag zeggen in deze cursus, maar ik ga het toch doen. We hebben een gezegde, shit in, shit out. Dus als je geluid slecht is, bij het editen kan je het 9 van de 10 gevallen niet corrigeren. Dus make sure, of nou, 10 van 10, kijk. Dus je moet zorgen dat je geluid goed is. Als je aan het draaien bent en je hoort een grote vrachtwagen langs je gaan, stel die vraag opnieuw. Don't think it's okay. Stel die vraag gewoon opnieuw, want je weet dat die grote, vooral als je gaat draaien bijvoorbeeld met telefoons, het hoort alles. Oh ja, vliegtuigen. Het hoort alles. Dus je moet zorgen dat je gewoon opnieuw draait. En ook hou rekening met wind. Soms horen wij de wind niet, maar met de microfoons horen de wind wel. Dus als je klaar bent met een stukje interview, misschien moet je een test doen. Even wachten, ik ga even luisteren of het goed genoeg is. En kijken. Is het beeld goed? Geluid goed? Oké, here we go. We go again. En als je eenmaal klaar bent, check daar weer. Want als je eenmaal weg bent, hetzelfde met de aantal shots. Als je eenmaal klaar bent en je zit in de edit en je ziet wat je hebt, kan je zelden terug. In dit experiment, in dit challenge van dit weekend, hebben we 3 dagen-ish tijd om het voor elkaar te maken. Maar normaal in werkelijkheid in de wereld dat jullie leven en in het leven van Caribbean Kids News hadden we die luxe van die tijd niet. En vooral als je kinderen moet interviewen en vooral als je op een school moet komen en dan weer terug zou moeten gaan om iets op te nemen. School is voorbij om 12:30. Dus als je op kantoor komt om 12 uur en je ziet dat het beeld en geluid niet goed zijn, kan je niet terug naar die school tot de volgende dag. You're done. So, check, double check. Ook qua geluid. Qua camerawerk, wat ik zei, je kan dit weekend gebruik maken van je telefoon. Telefoons tegenwoordig zijn supergoed. De beelden zijn way better dan de beelden die ik hier heb gezien, laten zien van Caribbean Kids News. Zorg wel dat je geluid goed genoeg is en dat je op Full HD aan het draaien bent. In ieder geval op je telefoon.
1920 bij 1080. Dat is de technische afmeting van Full HD. Alright, interviewing kids. Ik heb al een deel gezegd net van zorg dat je op de ooghoogte zit. Je moet geduld hebben met kinderen. Het is liefdeswerk. Dus zorg dat je 5 W's en een H's vraag ze om uit te leggen en wacht. Don't be niet stressen, gewoon wacht. Het kind neemt soms tijd om tot zijn of haar gedachten te komen. Dus dan gaat hij of zij praten en wacht gewoon totdat ze klaar zijn. Tell me more. Please explain. En ook al zijn ze nerveus of zijn ze in stress of ben jij in stress, geef ze complimenten. En als iemand, een ouder, want dat gebeurt ook vaak, een ouder of een juf achter jou staat en die komt zeggen van, je moet het zo doen. Of nee, dat is niet goed. Whatever die komt zeggen, draai om, mevrouw, meneer, het is oké. Loop even verder, ga iets anders doen. Als we klaar zijn, kom je terug. Want vaak is die persoon die heel graag wil dat het kind het goed doet, die maakt dat kind nerveus. Rust stellen. Yes? En edit. Use music effectively. Als je muziek wil gaan gebruiken in een edit, make sure dat ze rechtenvrij zijn. Op YouTube heb je een channel. Ik kan de link straks doorgeven als jullie dat willen, waar je rechtvrije muziek kan krijgen. Facebook heeft ook zo'n interface tegenwoordig, dus gebruik de channels om rechtenvrije muziek te krijgen, zodat als we in de toekomst deze dingen gaan uploaden, dat we geen issues hebben met rechten. Watch out met effecten. Dus niet een effect van transitie maken dat een shot komt invliegen of zo. Keep it calm. Of dat het een beeld helemaal gaat, afhankelijk van je onderwerp. Hè. Als het heel toegevoegde waarde heeft voor je onderwerp, fine. Maar zo niet dat het beeld zo gaat draaien. Weet je, don't. Keep it simple. In Nederland zeggen we harde lassen. Dus geen fade from shot to shot en dat soort dingen. Harde lassen, chap, chap, chap. Als je van make sure, wat je wel moet opletten is dat je bijvoorbeeld als je een totaal shot hebt, 2 totaal shot hebt, zet 3 close-ups in het midden als het past in het verhaal natuurlijk. Zodat je niet van totale shot naar totale shot gaat en je beeld gaat springen. Dus je krijgt een soort van, mensen krijgen van, what happened there? Maar desalniettemin harde lassen. Geen effects en gedoe tussendoor. Als je muziek gaat gebruiken, make sure dat je muziek op een lager pitje zit dan de stemmen die gebruikt worden. Onze beste meneer hier in de radio weet er alles van, denk ik. Maken jullie reclames ook? Dat doe jij niet. Oké, bon. So those are the pointers for editing. Ik geef jullie deze informatie alvast. We gaan sowieso komend weekend werken. Maar het is belangrijk om al deze elementen in je achterhoofd te hebben wanneer je je script gaat bedenken en wat je gaat doen, zodat je weet wat je allemaal rekening mee moet houden. Dit is een voorbeeld van een script. In de documenten die jullie hebben is er een versie hiervan. Ik heb deze nog een klein beetje aangepast. Als je bij die QR-code scant, dan krijg je de link naar deze ook. Deze is een verbeterde versie van de script die we toen in Caribbean Kids News gebruikten. Het is zowel een script als een planning. Dus aan de bovenkant de naam van het item of het programma.
Nou, het bovensttukje spreekt een beetje voor zich. Hier bij intertekst is de tekst dat die presentator of presentatrice maandag het item gaat introduceren voor jullie. Dus dat wordt je introtekst. Meestal schrijven wij het introtekst als laatste. We schrijven het item, creëren het item en schrijven dat tekst als laatste. Je mag doen zoals je denkt dat je het wil doen. Je geeft aan wat een quote is. Of het item met een muziek begint, misschien met een fast editing, met een muziekje eronder. Als dat je idee is voor je item, geef je het aan. Muziekje, fast editing, images, whatever the images are. Quote. Hier stel je je vragen die je ever gaat vragen voor het programma of voor het item. En dan wat voor beelden je daarover wil plakken. Voice-over / muziek, afhankelijk van wat het wordt, kan je voice-over teksten. Zoals je in alle items van Caribbean Kings Tunes hebt gehoord, gebruiken we voice-overs tussendoor. Het is zelden dat we niet met voice-overs werken, omdat voice-overs helpen ons het item aan elkaar te breien. Dus daarom gebruiken we voice-over en de voice-over teksten schrijf je ook, die schrijf je van tevoren. Dus je zet al je delen van de tekst, quotes, voice-overs, muziek, intertekst, outertekst, in een scriptvorm. Hier komt de tekst die je gaat schrijven met de inhoud van het item en hier komt de beelden, komende beelden. En dan hieronder kan je, als je heel ijverig bent en nu al kan plannen, kan je time schedule creëren van wanneer je gaat opnemen, wie wat gaat doen, wat de actions zijn, etc. Dus dit is een samenstelling van een script voor een van de onderwerpen. Als jullie zover zijn, graag morgenochtend je scripts, als je dat vanmiddag niet af hebt, je scripts morgenochtend naar ons toesturen. Of laat ons kijken zodat we tips en tricks kunnen geven voordat jullie gaan draaien. Yes? En ook een beetje die interteksten, als jullie die al hebben geschreven, om die te controleren. Of te controleren, te checken of het ze passen of niet. Okay, we have an assignment again. And the assignment is to create your script. Afhankelijk van het onderwerp die jullie hebben gekozen, visualize what you are going to do. Dus denk over je shots, waar ga je opnemen, hoe. En dan start planning your shoots. Hiervoor heb je 30 minuten met je team om dit te bedenken. Ik ga sowieso langslopen bij elke tafel. Als je niet klaar bent met brainstormen, of course, kan je dat voortzetten voordat je dit stuk van de assignment gaat doen. Vragen? Opmerkingen? Tuurlijk. Jullie kunnen als team ook buiten gaan zitten als je wil, hè? Time yourself, 30 minutes. Start now. Zie.
Alsjeblieft? Echt waar?
Bueno, Shonan. Nossa directa final aqui. Você arranha 2 via 30 minutos. Passinta junto. E de que estava necessária também. Agora que nós trabalhamos assim, nós temos lá estupida de à tarde já, nós trabalhamos corte avaliação e também prestação de cada time, de conanta, que conanta base com que tem ideia, para tu realizar um tique de outro. Para agora trazer uma redação é importante para ter uma ideia, que cada time está trabalhando para você, bota slide aan como onderwerp. Mita começar é hora aí com o time na Amisumang Rex, com o time de Case, deixa com Francis, yeah, e Martin. Please conta-nos qual onderwerp você escolher, even você conceito, etc. E o Mike traz de Sim, boa tarde. Nós toma como tópico Where does the public get their news? Caminho nós que ilustrar, nós também busca jovem e adulto. Então, nós que ilustrar que cota é plataforma e com o jovem não tá ganha acesso na notícia, na notícia e que tipo de notícia naturalmente. Então, nós está antecipar com par de aplicação também dilante, nós que ilustrar também portar com esse word utilizar, então nós que mostrar com a geração de jovem está ensinando e adulto para ganhar acesso na notícia riba e plataforma não aqui discutir de cross pollination de geração de consumimento de notícia. Alright, interesting. Yeah. Então, bonito. Como você pensa para visualizar o conceito que você traz adiante aqui? Bom, é um conceito tá lá que a pessoa abre seu telefone para mostrar nós que apps tem, se cita apps não tá que é tawag. Coisa também tá leuk também que você manda ora bota screenshot ou como bota mostra e website of a app que nós pode mostrar que a plataforma não aqui tem media tradicional representativa de né opinião não sai 6 meses, pero tour major networks, tour news platforms que tá respeitando ang mês tá presente riba e apps de muita maneira da isso aqui. Então, nós que mostra esse aí até bota mira também com a gente grande tá migrando de maneira tradicional corante rádio e televisão e também está migrando na plataforma aqui e com a interação eita. Alright. Dus portanto por lá é young mostrei van no as neki tanta tinha download sim aqui então bota habien então assim papá é um colega assim né. Ok, mita é great, então se você por lograr a interação entre dados, filma a interação entre gente grande e muito então depois entrevistar então chop nada de outro, cria item logo fantástico. Yeah, você tem intenção. Ok, tremendo. Grupo para trás aqui. What's the idea? Doet hij het? Ja, goed zo. Ons idee voor aanstaande maandag is journalisten van Bonaire moeten weer terug naar school. Want maandag beginnen de scholen hier ook weer op Bonaire. En de journalisten, nou ja, we zitten hier weer in de klas. Dus daar gaan we uitleg over geven. En ook waarom het nodig is. Oké, tremendo. En hoe gaan jullie dat visualiseren? We gaan, even kijken hoor, waar is mijn script? Hij had me al gewaarschuwd, man. Hij had me al gewaarschuwd. Maak er een foto van. Nou ja, ten eerste, wat denken de kinderen wat journalisten doen? En waarom is het nodig dat de journalisten terug naar school gaan? Nou, uit onderzoek is gebleken dat journalisten zich nog wel beperkt voelen in wat ze zeggen. Dus proberen we dat ook te vertalen naar de kinderen. Hoe dat voor hen voelt als... We hadden hem opgeschreven.
daar. Ja, je durft niets te zeggen, want anders krijg je straf. En dat is de invalshoek die we gaan gebruiken om ervoor te zorgen. Wat doen journalisten nou en wat vinden de kinderen daarvan? Oké, nice. Interesting. Denk eraan, je hebt maar 2 minuutjes. Ja, groot onderwerp voor 2 minuten. Yes. Oké, team Daisy en Glenn. Nós dois. Nós temos fun item. Aha. Dus ja, nós temos um papel com muita. Als het goed is, nós temos acaba, pero nós não sabemos. Nós temos uma confirmação definitiva. Ok. Over die local que está interessado em notícia. Okay. Mas a palavra notícia é uma palavra que pisa para muita de 8 anos. Pero nós sabemos que está capta seu interesse. Aha. Então, esse reportar, seja evento, seja social media, seja TikTok, fenômeno de TikTok, entertainment juvenil, ou farándula juvenil, notícia de bestia, gaming, que está dentro do seu tempo livre. Então, já não é que está local que é que mira, ora que está bezig te scroll, riba telefone de sua mama, of riba tablet. Alright. Sim, então nós que em verdade, vooral que está hala sua atenção, onde está essa coisa novo e coisa que está, la getting placer. Ok. Fun, sim. Tremendo. Quizás temos um caso, passamos por hasta pondré Kiko según esta notícia. Sim. Correto. Kiko está notícia, se essa é Kiko é palavra que me anda, então onde está essa aí. Nós que também se portar verdade essa usa notícia com outro gente, se essa coisa está se coisa que está interessado em gente na boneiro mês. Então, portanto, nós que agora se nós podemos gente aí também acerca. Se nada muito, por exemplo, que está produzir conteúdo que outro muito te gosta, portar com push, cachorro, ou do que seja que está. Ou e nós que também se portar eta cinta hari te enviar para coisa nova que está com sua maior ou sua amiga, não, então se nós podemos capturar isso aí. Ok, nice. Dus we hebben er zin in. Heel goed, heel goed. Tremendo. Ik heb visto que el team online no está super duper ver ainda, pero ese no está un ramp mirando que el team aquí está trabajando international item que provavelmente no te puedo grabar the sourcing of information, dus mayang si ta bong mayaming talo misinta kunang para nos por get some information together ando pa nos to make sure ko nanta arriba e mesung linha siguro mi abelo ene per ongeluk ano si si nos arriba e mesung linha etc pero mi tahay great di attend di bosang una bosang para Kiko ta e ideia nang mi te quer cada item na aquilo slide andriba outro opinete na momento que nos põe na junto maneira bosan sa intenção da para luna à tarde nós tem final product para nos apresentar na outro e na estão presente des bampe Miami hinta ta intenção para nos bini junto assim redação para portar e noite basigi pensa para regla whatever of basigi coisa para papel bini junto back para check even uma nossa para nos wak Kiko script tanto como em bebê e para despedir cada team sali e vai fazer gravação naturalmente 2 horas nos sessão com case amanhã eu sei anto já domingo me hinta intenção para se bo logra gravar turcos como será gravar sabra já domingo me hinta para derenda edit cada team te escolhe com nada vai edit team programa não riba bosan computer nanku naturalmente bobo usa acaba mas recomendar Da Vinci está programa onde que pisar qua gigabytes é programa que te põe bo computer tra onde duro pero está programa grátis e está riba mesmo nível que o Premiere Pro of qualquer dia outro não que tem info Da Vinci Resolve. Sì, corretto, di Blackmagic.
Botem versão pagar e versão grátis, e versão grátis whatever que você quer, anto não é no nori para info. Pues esse é o plano para o dia na venidero. Graag prometo nos será totalmente me quero check even com abai awe que você pensa de awe to bebia que me começar na minha mão lens. Aha. É dia bij opelie. Bij opelie, mij lopen leuk. Mij hoop je vlot, hoop je mij maniera com aba apresentar também hoop je great. Okay. Dus como você sabe, bueno, por valuar que me bota queda escucha, bota queda valig. Okay. Bota assim não conhece outro ainda também, por sombra outro dia não mesmo você ongeveer acaba quem quem, pero por outra maneira junto. Dus ao aqui nós também criamos band junto também, de same também hoop je great também. Tremendo. Dus, Siguiente, Clem. Sí, para mí también más purba de escapa un par de viajes con mi atención, pero toch va queda halami acerca. Então, isso é bom, mas sim a hope dibo. Mas gusta, para começar, mawak Caribbean Kit News antes, e me tava gostele, e me sabe na iga de bem, que essa coisa maneira difícil para muita maneira eleição, coisa assim, né? Dus met elkaar het tempo, ja, met maneer, doe ik een pakje op. En toen, pues, met ga je toch pawaken wo, ding, capa de motor. Dat was interessante pawaken. En toen, ja, pa je een chance die, als je me mes, e vooral maneer wat op deze corda bij na perspectief de mucha. Ja, het laat me zien die op je jongen terug. Dank je. Hoi, bom. Importante. Nou, een evaluatie van vandaag, wat je hebt meegemaakt. Wat ik heb meegemaakt is dat ik heen en weer naar huis heen ben gerold. Ik heb 3 camera's gehaald. Kijk eens aan, leuk. Die gebruikt mogen worden om op te nemen. Die kan ik straks even uitleggen hoe ze werken. Prima, dankjewel. Mensen op atrás, what's your experience? Nou, de buurman die was er niet, maar die vond het heel leuk. Heeft een hele leuke dag gehad. En wij ook, zonder hem. Maar nee, hartstikke leerzaam vandaag. En ook leuk om iedereen even zo te spreken en elkaar ook te leren kennen. Dus dank jullie wel. Oké, awesome. Mi así é parte de prestação de Sunil. Para ser francamente, não mais interessado em assunto de filmação, coisa aqui, pero hora de track banda é que interessante para join o team para trás. Hoi, bom. Hoi, bom. Great. Fantástico. Ransko, wil je algo? Ja, ik vind het wel leuk, want Celine en ik hebben nagedacht over deze opdracht en hoe gaan we dat nou doen. En dan hebben we die leuke lijstjes gemaakt. Maar nu zit ik hier en dan denk ik, oh shoot, hoe gaan we dit doen? Het is echt niet makkelijk. En de tijd is zo kort en dan realiseer je dat je normaal heb je 1 dag of minder om dit allemaal voor elkaar te boksen. Zo, het is de ervaring dat je daadwerkelijk voor het blok wordt gezet om dan echt in actie te komen, is een heel andere dan een beetje achterover zitten, zo'n leuk college te volgen en that's it. Dus ja, ik ben echt nieuwsgierig naar maandag. En thank you. Ik vond de fragmenten heel boeiend om te zien, omdat je echt anders gaat kijken ook. Ja, dank je. Ja. Oké, nou goed. Ik ben ook heel benieuwd naar maandag. Laatste groep. Yes. Bom, lo que o Rens que eu também acabei de falar, pensamento de mim também sobre a de maneira princípio, dus assim também interessante para o produto final, especial não só preciso que tu passa amanhã, outro amanhã, hora já luna, 1 milhão vista, hora por walk back para trás, ok, já viene tal e tal passa então, mas só o produto final, ansioso para o produto final. Tremendo. Zie. Ik vond het een geweldige combinatie van enthousiasmeren en kennis overdragen. Ja, je hebt hele grote schoenen achtergelaten voor morgen en zondag. Maar dat is alleen maar extra leuk.
Nee, ik vind het geweldig om in, nou wat was het, minder dan 3 uur zoveel voorbij te horen komen over, dat realiseer ik me dan toch weer toch wel een fascinerend onderdeel is van de journalistiek, namelijk de beeldjournalistiek. Ik vraag me af hoeveel daarvan op zo'n korte tijd, ik bedoel, hoeveel pressure er op die koeker kan komen. Maar de moeite is het wat mij betreft nu al waard. Dus nee, erg mooie middag. Alright, Deja. Ja, hobby interessante. Mia hanya e perspectiva di dilco hobby in mucha e tailor e mensaje na una audiencia kuta absorba informação de diferente maneira hobby interessante. E me tá querendo amanhã of weekend aqui nós também challenge nos meses também para trazer tópico riba nível que echt urgente por volgen e é algo captivante e tá great para topar colega na trove e colaborar com ela. Tremendo. What okay? Alright, bom. Nou, great tienen feedback di awe. Están com de beste volgen ons agenda online. Please botabo feedback ding app. Lomi lesa nang mas kirato. Great tienen ku en todo caso información llega cerca turende y ku bastante entusiasma para trabajar riba a totalidad e weekend aqui. Saku meet available at any time para ayuda ding qualquer parte di processo que você tem mesterije, anto como te look forward para mira o resultado final com nosso bolwerk e Caribbean Kids News edition, special edition aqui. 2.0. Aqui não, als laatste, mijn contactgegevens dan. Awendia Pantai Chica Productions dat consiste de 3 afdelingen. Pantai Chica Agency, Productions, Italia. Agency dat papendig was mes, nós talent, casting, talent management, productions dat produzir lo que indicaram consumento, ando Italia dat no streaming platform camino nos team production local. Di nos isilanang ribache Netflix pero dan criollo. Te above de mirami contactgegevens dan andori. Anytime we opportuna contacto com mi pa whatever ku ti mester. Seja ding vakgebied af pa voor DJ. Niet de gis na korso. 5 minuten voor Jackie. Pero we can give me all yours, so if you need anything, just let me know. Tengo a ver, over pues aquí, varame. Yes, last but surely not least, enjoy the journey of creating your own items. En me te pasa la palabra oficialmente over na Kees van Mayanjoske. En ahora aquí me te laga na Rensko over pa Sera e tarde. Thank you very much. Yes, dank je wel voor de inspirerende middag, de leuke middag. Iedereen bedankt voor deelname. We zien elkaar hier morgen hopelijk in de ochtend terug, 9 uur. Dan hebben we een zogenaamde redactionele meeting en dan gaan we op pad. En voordat we helemaal afsluiten, geef ik nog even het woord aan Martijn. Die legt nog iets uit over de camera's die we kunnen gebruiken voor morgen. En misschien vanavond als mensen al in actie komen. Ja, ik heb een paar kleine cameraatjes even thuis gepakt. Die ik nog had liggen van cursussen die wij met mijn stichting hebben gegeven. Het zijn kleine cameraatjes, maar ze zijn erg goed. We hebben ze zelfs gecombineerd met de grote broadcastcamera's waar mensen, opdrachtgevers waar de films van maakten, niet zagen welke opnames we met welke camera's hadden gemaakt. Dus het is best wel kwaliteit. Hij is al open. Wat zit er in die tas? Er zit een oplaadkabel in, er zit een flitser in, die mag je gewoon thuis laten, want die heb je niet nodig. En er zit een oplader in.
en het cameraatje. En je mag natuurlijk gewoon, iedereen staat natuurlijk vrij om het op met de telefoon te doen. Deze heeft wel een paar voordelen. Ik heb 1 vraag als je hem gebruikt. Alsjeblieft, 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 zet na afloop altijd de lenscaptuur op. Want ik ben al 2 van deze camera's heb ik weg kunnen gooien omdat er een grote kras op de lens zat. En zo goedkoop zijn ze nou ook weer niet. Dus je zet de camera aan door dit hendeltje, dan komt de lens naar voren toe. Dan kan je hierdoor kijken wat je wilt doen. Ik heb hem helemaal op de auto. Ik heb thuis nog eventjes alles op de automaat gezet. De witbalans, belichting, alles staat op automaat. Dus daar hoef je niet aan te komen. Autofocus. Het enige wat je hoeft te doen is dat rode knopje in te drukken. En dan gaat hij opname. En als je weer stopt, weer op dat knopje drukt, dan gaat hij weer vanaf opname. Schrik niet als je ziet van dat er 20 minuten en 20 seconden staat. Want dat is niet wat op de kaart staat, dat is de maximale lengte van het shot. Je kan niet meer dan 20 minuten opnemen achter elkaar. Dat heeft te maken met de structuur van de geheugenkaart die erin zit. Maar dit zijn 16 gig kaarten en er kan 4 keer zo'n shot van 20 minuten kan erop. En dus ook heel veel shots die korter zijn. En de meeste shots zijn korter dan 20 minuten, kan ik uit ervaring zeggen. Voor de rest is het heel simpel. Er zit in de tas, in de voorkant, zit nog een reserve accu, als je die nodig hebt. Je wisselt die, dan leg ik even mijn microfoon neer. Dit klepje open, dan zit daar de accu. Dan kan je met een knopje zo uithalen en weer erin stoppen. En hier zit de geheugenkaart. Ja. Ja. Er zit een ingebouwd microfoontje. Hier zit zelfs stereo. Hier zitten hier 2 gaatjes en dat is de microfoon. Als je te ver weg gaat staan, dat is even de beperking. Als je te ver, ik bedoel, een cameraman, en ik heb veel met zo'n ding op mijn schouder gestaan, dan wil je altijd zoveel mogelijk afstand houden, omdat dan de achtergrond onscherp wordt. En dat is met deze camera's niet mogelijk, want dan heb je dus gewoon geen geluid meer. Dus je moet echt gewoon 1 meter, 1,5 meter, 2 meter hoog uit van je object af gaan staan. Dan heb je goed geluid. Dit hendeltje hier, dat kan je ook zien. Er zit een zoomlens op. Dus je kan dus netjes je shot passend maken voor de afstand dat je staat. Ik vind het erg fijne cameraatjes. Ik hoop dat ik jullie daarmee plezier kan doen. En nogmaals, als je het liever met je telefoon doet, mag natuurlijk ook. Dankjewel, super fijn. Dan sluit ik hierbij de dag af. Loop naar Martijn toe als je team de camera mee wil nemen en even afspreken hoe en wat. En dan zien we elkaar morgen. Ik wens jullie een super fijne avond en tot dan.